krijg zo langzamerhand sterk de indruk dat verdedigers van Feyenoord meer mogen van de scheidsrechter dan andere verdedigers in de Eredivisie. Ik hoor van die vreemde dingen tegenwoordig. Nu moet Paul Bosveld weer een oranje en Newcastle United wil hem. Maar daar hebben ze al 12 Paul Bosveldjes. En nu, na Feyenoord-Roda, maar hopen dat de ogen van Leo Beenhakker ten aanzien van Peter van Vossen en Ellery Cairo eindelijk open zijn gegaan. Dames en heren, goedenavond. Welkom in Studio 23 in Hilversum. Het is 13 minuten over 10. Sport aan tafel. We praten, u heeft het ongetwijfeld al begrepen aan de statements van de drie gasten, over de sport die is geweest en over de sport die gaat komen. We doen dat vanavond met Johan Derksen. Hij is hoofdredacteur van Voetbal International. Welkom. Met Henk Spaan. Hij is columnist, programmamaker en hoofdredacteur van Hart Gras. En daarnaast de nieuweling vanavond aan tafel. U zag hem net al, Dick van der Polder. Hij is een van de bekendste voetbaljournalisten van Nederland. Hij werkte onder meer voor het Parool, het Vrije Volk, het Rotterdams Dagblad. En nu is hij voetbalcommentator voor Radio Rijnmond. Dick, welkom. En dat vergat ik nog te zeggen. Hij is een kenner van het Rotterdamse voetbal par excellence. Maar goed, dat zult u zo meteen merken. Er is het nodig gebeurd. Wereldkampioenschap allround schaatsen. Daar komen we straks over te praten. Het voetbal vanzelfsprekend en de Davis Cup. We hebben kansloos verloren van Duitsland. Hebben we gekeken? Heb jij gekeken? Nee, want er zou er geen blad uitkomen deze week. Nee. Daar verschuil jij je altijd achter. Maar ik kan niet overal naar kijken. En okay. Dan laat ik het tennis als eerste vallen. Jij gekeken? Ik heb het gezien en wat mij opviel, als je Franse Davis Cup team ziet, dan staat daar Yannick Noah. Ja. De Amerikanen hebben McEnroe, ja. Agassi, die tennis onder leiding van Steffi Graaf. En ons Davis Cup team komt met Michiel Schapers. Ja, oké, maar... Niet Isaiah Moore, ik bedoel. En dan die Siemerink die helemaal geen bal meer raakt. Haarhuis die stond fantastisch te spelen in het dubbel. Maar ja, het had helemaal geen zin. Want Siemerink die sloeg de ballen of in het net of over de lijn. Jij en ik hadden het ook kunnen staan, wou je zeggen. Misschien iets wat overdreven, maar het was... En gekomen. Dick, jij als voetbalman, heb je gekeken? Ja, maar ik ben ook tennisliefhebber. Mag ik zelf ook gaan doen. En ik heb ook gekeken, iedere dag. Heb ik toch een flink stuk gevolgd. En ik heb me verbaasd over het optimisme wat er in de Nederlandse gelederen heerste. Terwijl iedereen toch kon zien dat het fataal zou aflopen. En ik heb me ook een beetje geërgerd aan het kritiekloze commentaar met name Marcel en Mesker. Die bij de dubbel zaterdagmiddag, die begon om 16:30... En om 18:50 kwam ze eindelijk tot de conclusie dat Jan Siemerink niet in zijn beste vel stak. Dat heb ik me wel over verbaasd, ja. Ja, dat is een beetje denk ik, ex-sporters eigen. Als ze in de commentaarsector terechtkomen, dat ze toch een beetje die sport, om maar een germanisme te gebruiken, aangehaald blijven. Maar Elting is daar, die heeft daar geen last van. Die doet het fantastisch. Nee, Elting die gaat er vol in, hè? Ja. Ja. Oké. Goed, de Davis Cup. Nog meer opmerkingen of zullen we het hierbij laten? Duitsland heeft toch weer gewonnen aan het eind van de rit. In Engeland gaat het hardnekkige gerucht dat Ruud Gullit terug zou keren als trainer, coach, manager, hoe moet je dat in Engeland allemaal vertalen, bij de Londense club Fulham, eigendom van Mohamed Al-Fayed. Henk Spaan, is dat... Ik denk wel een goede club. Kan hij weer terug naar dezelfde buurt, want Chelsea grenst aan de wijk waar Fulham voetbalt, Earlscourt. En het zou wel leuk zijn samen met die... El Fayet, dan kan Estelle gratis bij Harrods gaan winkelen en zo. En, Londen is wel de enige plek waar Gullit nog kan werken in Engeland, denk ik. Oké, is dat wat? Ja, maar hij is wel nadrukkelijk tweede keus, hè, want die meneer wilde Cantona hebben. Het zag er ook lange tijd eruit dat Cantona het zou doen. Ja. Maar wat Henk zegt, Gullit zou daar uitstekend passen in het moderne Londen. En Fulham is natuurlijk een club... Die zien we over 3 tot 5 jaar terug in de Europese top. Want die meneer die wil de top halen. En dat mag natuurlijk alles kosten. Hij kan kopen wat hij wil. Ja. Kevin Keegan heeft hij al gehaald. Die werd bij hem weggehaald omdat hij bondscoach werd. Maar hij wil echt topmensen daar hebben. En het is een geweldige club. Ja. Overigens kan ik eraan toevoegen dat uit hetzelfde geruchtencircuit... hoorde ik dat Jordi naar Liverpool gaat. Jordi Cruijff? Ja. Die gaat van Man United naar Liverpool? Ja. Waar ze wat blessures hebben. Oké, is dat een goeie? Jordi? Ja, om naar Liverpool te gaan?
Nou, ik heb me er altijd over verbaasd. Dat neem ik hem nog altijd kwalijk. Dat Guus Hiddink die in het Nederlands elftal stelde tijdens het EK in Engeland. Daar heb ik nooit iets van begrepen. Hij scoorde, Dick. Ja, het is natuurlijk een zoon van een bekende vader. Maar daarom hoef je hem nog niet in het Nederlands elftal te stellen. En wat Fulham betreft, er zit natuurlijk ontzettend veel geld daar bij die meneer Fayette. Ja, daar zijn topvoetballers gevoelig voor. Dus het zou me niks verbazen als dat doorging met Gullit. Met Gullit. Oké, maar het even aan toevoegen, dat Jordi verhaal, ja, voor de duidelijkheid voor de kijkers, dat Dick, als iemand uit Amsterdam komt, heeft Dick al zijn bedenkingen. En als dan ook nog Cruijff heet, dan vindt hij het al niks. Hoor. Nee, maar ja, even, is het puur de Cruijff-afgunst op de naam? Dat je zegt, ja, het is het kind van Cruijff. Of zeg je, voetbalkundig is het niks? Nee, ik heb niks tegen Cruijff om Johan even wel repliek te dienen. Want de opvattingen van Cruijff over het voetbal, dat zijn ook de mijne. Oh, alleen, ik heb de invloed die Cruijff altijd in het Nederlandse voetbal heeft gehad. Vanuit het Amsterdamse circuit met de kranten eromheen en zo. Dat heb ik altijd een beetje tegengas gegeven. Mm-hmm. En dat zal ik tot mijn dood blijven doen. Want ik vind dat. Daar ben ik helemaal niet bang voor, Dick. Want de invloed, nogmaals, ik verwijs me eventjes naar Jordi. Die jongen kan het ook niet helpen dat hij toen opgemaakt. Dat was toch een schande dat die jongen in die Oranje selectie werd opgenomen. Alleen omdat zijn vader dan zo goed kon voetballen. Henk, kort. Ik heb het vorige week al gezegd, Jordi speelde tijdens dat clubtoernooi in Brazilië. Uitstekend toernooi. In die ene wedstrijd dan tegen de Australiërs. Heb je hem gezien? Nee, de meeste niet. Maar ik kan me dat best voorstellen dat hij wel eens een goede wedstrijd speelt. Heel goed hoor. Maar goed, jij bent geen liefhebber. Dat is duidelijk. Althans niet van Jordi Cruijff. Een ander verhaal. Henk Duut wordt de opvolger van Bert van Marwijk. Je ziet het velen. Bert van Marwijk ook van assistent worden ze dan op een gegeven moment worden ze hoofdtrainer. Kan dat in het voetbal? Is het goed voor het voetbal? Ik vind van niet. Waarom ik vind niet? Van niet. Omdat die mensen die worden bedrijfsleider gemaakt en hebben geen enkele ervaring, hebben nog nooit laten zien op een lager niveau dat ze dat vak beheersen. Maar vaak zijn het ook de voorzitters en de technisch directeur en de managers die daar zitten. Die willen geen sterke persoonlijkheid naast zich. En dan nemen ze een hulptrainer, die waarderen ze op, want die kunnen ze onder de duim houden. Het oude principe. Zwakke jongens rondje verzamelen, dan blijf je zelf de baas. Ik heb niks tegen Henk Duut, maar zo'n jongen moet eerst in de eerste divisie of bij een hoofdklasser eens op zijn eigen benen staan, kijken of hij dat kan, en dan kan hij naar een club. Schuilt er ook niet het gevaar in dat ze hebben vaak zelf ook nog met die spelers hebben ze gevoetbald? Hè? Ze hebben vaak een bijnaam, in het geval bijvoorbeeld van Ron de Groot, die Calderwood opvolgde, die heet Bikkeltje. Dus die komt van die bijnaam niet af, dan word je trainer, wordt Bikkeltje genoemd. Ja, maar is dat een nadeel? Nou, niks ten kwade van Henk Duut. Ik ken hem uit zo'n fijne periode natuurlijk. Was een bescheiden voetballer. Maar wat hij wel tegen heeft als coach natuurlijk, is dat hij geen grote carrière heeft gemaakt als voetballer. En dat hij als trainer natuurlijk nog helemaal moet bewijzen wat hij waard is. Nou. Dus als het mis mocht gaan, onverhoopt mis mocht gaan met Fortuna. Ja, dan zullen de heren bestuursleden, die hem nu dan zo dapper hebben aangesteld, die zullen niet schromen om hem eerder de zak te geven dan bijvoorbeeld wat nu bij Ajax aan de hand is met Ajax en Jan Wouters. Want Jan Wouters heeft natuurlijk wel wat meer background. Ja, maar goed, je hoeft niet per se een briljant voetballer geweest te zijn, want dat bewijst Leo Beenhakker. En een heleboel andere coaches in een heleboel andere sporten ook. Zoals ze bewijzen mij helemaal niks hoor, maar daar kom ik zo wel op terug. Nee, maar, laten we even Hiddinken. Vorige week ook even te sprake gebracht. Gaat hij wel, gaat hij niet? Nou, die gaat dus gewoon, die is nu trainer geworden bij Betis, want er is een prachtige golfbaan. Vandaag meteen gestart, met een 3-1 nederlaag tegen Valencia. Is dat nou een goed voorbeeld van een trainer die het goed doet? Nou nee, Hiddink is gewoon een wat luiige man die zijn zakken vult. Als coach van het Nederlands elftal heb ik nog nooit een luiere man meegemaakt. Je zag hem op tv golven, je zag hem op een Harley door de Achterhoek rijden. Je zag hem op een racefiets door de bossen jagen. Je zag hem op een terrasje zitten. Maar je zag hem nooit bij wedstrijden en scouten. Dat was gewoon een luie trainer die een geweldig salaris opstreek bij de KNVB en minimaal zich ervoor inzette. Een geweldig salaris. Voor Nederlandse begrip een geweldig salaris. Bijna 1 miljoen gulden hoor. Wat krijgt u nu bij Betis? Ik hoorde 2 miljoen gulden voor 3 maanden. En als je dan de halve dag lekker in het zonnetje loopt te golven, dan is dat toch wel aantrekkelijk. Maar je kan Hiddink niet alleen maar betitelen als luie trainer. Want hij heeft tijdens de wereldkampioenschappen voetbal uitstekend gepresteerd.
Halve finale. Ik vond het belachelijk. Hij werd vierde en hij is daar in de Achterhoek ingehaald als de president van de bananenrubriek, Republiek. Hij is daar ingehaald, de hele Achterhoek is uitgelopen. Meneer Hiddink werd vierde met het beste materiaal ter wereld. Nou ja, de Achterhoek mag ook wel dik, wat vind jij? Ja, Hiddink die predikte altijd passie, hè? En die passie heb ik bij hem nooit zo kunnen ontdekken, eerlijk gezegd. Hoor. Kijk, als je zegt dik advocaat, dat is een jongen met temperament en die had passie. Maar bij Hiddink heb ik die passie nooit kunnen ontdekken. Met 2 miljoen voor 3 maanden is toch een aardig poepje geld, Ja, maar ik blijf erbij. Nederlands elftal heeft sinds Hiddink niet meer zo goed gevoetbald natuurlijk. Het zegt toch wel iets over een coach. Als je dat team dat helemaal geen eenheid was, tot een eenheid kan smeden. Na 1996 was het helemaal niks meer met het elftal, Nederlands elftal. Het waren 2 kampen en hij heeft er gewoon 1 elftal van. Kunnen we ook vinden dat ze in Engeland en in Frankrijk zo goed gevoetbald hebben met dit materiaal? In Frankrijk hebben ze goed gevoetbald. Maar kunnen we het ook omdraaien? Tegen Argentinië en tegen Brazilië hebben ze goed gevoetbald. Maar kunnen we het ook omdraaien? Hadden ze misschien ook verder kunnen komen? Ja, natuurlijk. We hadden toch wereldkampioen moeten worden? Nou, dat had gekund als ze van Brazilië hadden gewonnen. Die kans die heeft er steeds ingezeten. Ik bedoel, ze kunnen geen penalties nemen, dat is een probleem natuurlijk. Ja. Maar dat kan je de coach eigenlijk niet aanrekenen. Hij deed soms rare dingen met zijn opstelling ook, hoor. Vooral in die laatste wedstrijd die nog om de derde en de vierde plaats ging. Ja, dat klopt. Kroatië. Maar dat doet natuurlijk niet de zaken. Laten we niet te verder in het verleden duiken. Hiddink is ook even te sprake gebracht. Andere trainer, Seffen Goos, een coach van Roda. Die werd de wedstrijd tegen MVV werd hij op genadeloze wijze door het publiek geschoffeerd is niet eens het goede woord. Wat moeten we daaraan doen, Dick? Ja, er zijn geen woorden voor. Er zijn ook geen oplossingen voor dat kleine stelletje wat zich daar misdraagt. Ja, het heeft mij verbijsterd toen ik las dat die dood van zijn broer, dat ze dat hebben aangegrepen voor spreekoor. Ja, nou, als het dan zover is gekomen, er zijn echt geen woorden voor. Ze hebben dat ook al eerder geflikt met de vrouw van Van Gaal, hè, destijds, die aan een terminale ziekte leed. En daar ging ook letterlijk alles over hem heen. Ja, maar jij zegt net het publiek, maar dat is dus het publiek niet. Dat is maar een heel klein groepje. Okay. Dat is ook een veel kleiner groepje, denk ik, dan die gasten die altijd lopen te vechten. En ja, het is niet meer zo dat de sociale controle zover gaat dat de mensen die zich wel gedragen ingrijpen, want dat is heden te dagen erg gevaarlijk geworden. Maar iedereen in dat stadion en ook van beide clubs die minacht zo'n groepering die dat doet. En dat vind ik al voldoende. Erger kan niet, denk ik. Goed, je zei het zelf al, sociale controle. Van der Heerik heeft in de Feyenoordkrant gezegd, sociale controle, de goeie moeten naar de kwaaie wijzen. Is dat een oplossing? Ja, ik weet het niet. Ik zou niet graag wijzen in ieder geval als ik in de buurt was van de kwaaie. Want dan moet je rennen voor je leven waarschijnlijk. Ja. Dus, maar is sociale controle, Johan noemt het ook al, is dat een oplossing? Nou, Johan zei er ook bij dat het gevaarlijk is. Ja, oké, maar... Nou, ik heb Hoge Woning, het vroegere sectiebestuurslid, die had het in zijn periode al, en dat is nu alweer 1 jaar of 10 geleden, had hij het ook over die sociale controle. Maar hij is ook weggeëpt. Ik weet ook nog wel dat ik 30 jaar geleden in een forum hier, ook in het Hilversumse, zat onder leiding van meneer Van Run. En als je toen kritisch over die voetbalvandalisten schreef, dan was je... dat waren de kansloze jongeren, die moest je ontzien. Nou ja, er is op dat gebied al zoveel veranderd. Maar sociale controle is levensgevaarlijk tegenwoordig. Dus daarom onthoudt iedereen zich er maar van. Goed. We zijn het er dus over eens dat iedereen het hier aan tafel, maar ook iedereen in Nederland, het schandelijk vindt. Dat kleine groepje zou dus eigenlijk moeten worden uitgesneden. We gaan het straks uitgebreid hebben over Feyenoord. Even kort. Ik wil van 2 mogelijkheden 1 antwoord. Is Julio Ricardo Cruz nou een wereldspits of zwaar overschat? Hij zit ertussenin. Ik denk dat hij bij Feyenoord nog een beetje wordt onderschat. Wereldspits of overschat? Nou, ik ga met Johan mee. Hij heeft de kwaliteit om een wereldspits te zijn, maar zijn mentaliteit, zijn karakter is zo verschrikkelijk. Komen we straks op terug. Komen we straks uitgebreid op terug, dames en heren. Dan weet u wat u zometeen te wachten staat in het vervolg van dit programma. Dan praten we onder andere over Feyenoord. We praten over Julio Ricardo Cruz en over al die andere Feyenoorders. Zometeen met de mensen hier aan tafel in het vervolg van dit programma. Tot zometeen.